geloof dat er in de tijd al 400-500 kinderen naar school gingen hier, hoor. Ik ben hier nooit meer geweest. Ik heb hier dikwijls langs gefietst en dacht ik, nou, dat is dan... Ja, ik ben nu 94, dus het is 82 jaar geleden dat ik hier binnenkwam. Ik kwam een uur fietsen om naar de Amboschool te gaan. Ja, want u bent 94 jaar, heb ik begrepen, en u heeft hier uw opleiding ook gevolgd. Wanneer was dat? Ja, van 33 tot 36, denk ik, hé. Bankwerken. Ja. Mee draaien en veilen moest je, en plaatwerken en smeden. Ja, smid was ik goed in, smeden deed ik graag. Een hele feestherkenning voor mij. Het is heel, heel lang geleden, maar heel veel dingen die ik nu zie, dat is gewoon, herken ik gewoon weer. Gewoon weer als een film weer terug, zoals vroeger. Hoe lang is het geleden voor u? 84, dus dat is wel heel erg geleden. Ruim 30 jaar geleden dat ik hier ben geweest, wat laatst. En herkent u hier nou nog iets van de school? Hier ja, de directeur heette Eddes, toen ik, dat weet ik nog. En ja, ik ken ook namen van schoolmeesters of van leraren, zo gezegd. Hè. Leninger en Herwig, Den Hopen, was Smit. Ja. Wat voor opleiding heeft u hier gedaan? Tekenen en schilderen, of schilder was het meer. Ja. Ja. Ik geloof dat de docent Smit heet, als ik het nog uit mijn hoofd heb. Dat is al lang geleden. Ja, want hoe lang is dat geleden voor u? Nou, ik schat 52 jaar geleden zo'n beetje. Ja. Heb je de constructietechniek gevolgd? Brood en banket, koken en serveren. Dus, dat gebeurde in deze ruimte? Dat gebeurde allemaal in deze ruimte en in het restaurant hiernaast. Dus het is allemaal weer heel erg herkenbaar. Zonder, jammer dat het allemaal leeg is, dat alles weg is. Maar het is wel van herkenbaar. Het moet wel heel erg graven om het weer boven te halen. Maar dit stappengebouw, dat herken ik nog wel. Ja. Want bent u ooit toch al eens eerder terug geweest hier? Nee. Wel langs gereden, maar nooit erin geweest. Het was nooit, ja, niet toegankelijk om binnen te komen. Dus het is de eerste keer dat ik na zoveel jaar weer hier binnen ben. Ik weet wel dat het eerste jaar was al drek, moest je alles leren, hé. En je had dan een ketelpak, dat moest je dan zelf betalen, ja, een ketelpak had je aan, ja, ja. En een tekendoos, je moest een tekendoos hebben, hé, om vaktekenen te leren en alles, ja. Was dit nou een goede vooropleiding, zo'n LTS? Nou, voor mij in ieder geval wel. Het was een springplank. Je kon toen nog met deze vooropleiding naar een academie toe. Je moest wel toelatingen samen doen, maar daar ben ik dus voor geslaagd en aangenomen. En ja, dat was voor mij wel een goede springplank, denk ik. Ja, goede opleiding. Kijk, er waren 30 jongens geloof ik in een klas, of 35 jongens. Dus die leraren... Die konden iedereen niet, als je niet mee kon komen, dan viel hij bijna af, hè, kon ik wel zeggen. Hè. Ja. Uiteindelijk ook, is het uw vak geworden? Nee, het is niet meer mijn vak geworden. Nee. Ik ben nu echt heel wat anders gaan doen. Wat bent u gaan doen als ik vraag? Ik ben beroepschauffeur geworden. Ja, dat is heel wat anders. En toen u klaar was, na 4 jaar, bent u toen gelijk gaan werken? Het was in de crisistijd. Ik liep alles af om werk, want er was geen werk meer. Maar ik ben er op de meterfabriek terechtgekomen. Voor 12 centen per uur. Want ik heb 3 jaar in Duitsland gewerkt. Dat moesten wij... De mensen moesten... Toen was het oorlog geworden. Ik heb er tot 42 jaar gewerkt. 1942. Dan ben ik teruggegaan naar de meterfabriek. Ja, dan ben ik tot mijn 60ste gewerkt. Toen zat ik in de putte. Ja.